Welkom bij deze aflevering van De Geheimen van. In deze uitzending gaan we samen op zoek naar het geheim van Oerlo. U bent als oud-Oerlonaar de gast van de stichting Alt-Oelderen. Ja. En u kunt mij vast wat vertellen over het geheim van Oerlo. Nou, er zijn meer geheimen in Oerlo, maar één ken ik goed. En dat heeft te maken met de achtergrond van het klooster Maria Regina. Het staat tegenwoordig bekend als Oeldershof. En wat is er zo bijzonder aan dat geheim? Nou, het geheim is eigenlijk meer de geschiedenis. Het was eigenlijk in eerste instantie helemaal niet de bedoeling dat er een klooster gebouwd zou worden. Wat er aan de hand was, was dat in 1931 werd de lagere school te klein. Dus ze hadden hier een gemengde lagere school, jongens en meisjes. En die werd te klein en toen had het kerkbestuur bedacht, onder leiding van pastoor Gerards, dat ze de school zouden splitsen. Ze gingen een nieuwe meisjesschool bouwen en de jongens die zouden dan in het oude schoolgebouw blijven. Maar ze moesten natuurlijk voor die nieuwe meisjesschool personeel hebben, dat was het punt. En toen pastoor Gerards, die gaf eigenlijk de voorkeur aan zusters. Meisjes, netjes in die jaren, door zusters onderwezen. Ze hoorden dat in de hoogtijdagen van de katholieke kerk. Dus die dacht daaraan en toen zijn ze terechtgekomen bij de zusters uit Stijl, de zusters van de goddelijke voorzienigheid. En ze hadden op het oog zuster Agnela en zuster Xavere. En die zijn ook gevraagd door het kerkbestuur, maar die deden dat liever niet. Want in Stijl waren ze goed bezig en ze dachten bij zichzelf, wat moeten wij in godsnaam in zo'n klein dorp als Oerlo gaan doen. Ze bleven eigenlijk liever in Stijl. Dat was het verhaal. En toen zijn ze om advies gaan vragen bij de inspecteur van den Donk. Die had de zusters ook aanbevolen. En die inspecteur die is toen op bezoek gegaan bij die zusters. En die heeft ze verteld dat in Oerlo allemaal heel gelovige, brave mensen woonden. En dat als ze daar een klooster gingen bouwen, dat ze dan waarschijnlijk veel roepingen zouden krijgen. En dat is ook gebeurd. Er zijn behoorlijk wat roepingen gekomen, maar goed, op die manier is eigenlijk een klooster gebouwd. Kwamen deze zusters dan iedere dag met de bus naar Oerlo? Nee, die zaten in het klooster, in het Sint-Jozefklooster in Venray. En dan gingen ze met de bus van Venray naar Oostrum. En van Oostrum met de trein naar Oerlo, het station Oerlo-Kastraai. Dus, dat was het idee. Dus er is hier in Oerlo een station? Ja, maar er is iemand anders die daar veel meer van weet. En dat is Hai Robbe. U bent van de stichting Alt-Oelderen en als het goed is, kunt u mij wat vertellen over het station van Oerlo. Jazeker. Hier in Oerlo was in 1885 kwam hier een halte tot stand. Jammer genoeg heeft hij maar 6 jaar stand gehouden, want toen is het weer opgehouden. Het was toentertijd ook een laad- en losruimte voor goederen en landbouwgrondstoffen. In 1915 kwam het idee van de schoolmeester Grat de Ponti. Dat was de initiator, de initiatiefnemer, om hier een spoorwegstation te bouwen, neer te zetten. En dat is inderdaad gelukt en in 1916 is het station hier feestelijk geopend. De doelstelling van dit station was inderdaad het laden en lossen van producten zoals stekroeben, kali, dat is kunstmest, kolen die hier aangevoerd werden en veel denhout, boomstammen daarvan, die naar de mijnen gingen in Zuid-Limburg. Waar stond het stationnetje en wanneer is het stationnetje uiteindelijk weer verdwenen? Het stationnetje stond hier aan de overkant van de spoorlijn. In 1930 is het reizigersverkeer opgehouden en in 1934 is het goederenverkeer hier opgehouden. Dat kwam door de overheidswegen van Rijksoverheid, de bezuinigen daarvan. En hoe kwamen de zusters die hier in Oerlo les gaven dan naar hun werk? De zusters die gingen vanuit station Oostrum met de taxi naar de meisjesschool in Oerlo. Dat was een dermate dure ritten en dat kwam ten laste van het
kerkbestuur. Zodoende gaan we nu op naar het geheim van Oorlo, wat daaruit ontstaan is. Gerda, kun je mij vertellen wat jij zoal over het klooster weet? Het klooster, op aandringen van pastoor Gerards en de deken van Venray, heeft men besloten om voor de zusters hier een klooster te bouwen. Daar heeft men een opdracht voor gegeven. Die opdracht kostte overigens voor het bouwen van het klooster 14.861 gulden. En dat is aangenomen door een aannemersbedrijf Maassen. Het was een consortium, er zat ook een aannemer Thiele bij. Waren er nog andere plannen voor het klooster? Er waren inderdaad andere plannen voor het klooster. Bijvoorbeeld men wou daar een vreubelschool vestigen, wat ook gebeurd is. En een zogenaamde handwerkschool voor de wat oudere meisjes. Want vroeger leerde men dingen zoals breien, naaien, sokken stoppen en al die dingen. Bovendien werd er in het gebouw ook een gedeelte voor het Groene Kruis gereserveerd. En dat was ook voor Oostrum en Kasterij, dus niet alleen voor Oerlo. De wijkcentrum werd erin gedaan, ook van het Groene Kruis. Wanneer trokken de zusters het klooster in? Het klooster werd opgeleverd in 1934. Het werd in augustus ingewijd door pastoor Gerards en door de burgemeester van Loo van Venray. De bedoeling was dat het klooster ook ouderen en gepensioneerden gehuisvest zouden worden. Maar daar waren de zusters het niet zo over eens, want ze waren bang dat er een conflict zou komen tussen de wereldlijke en de geestelijke mensen die dus hier in het klooster woonden. Kun je mij vertellen hoe het klooster er van binnenuit heeft gezien? Het klooster was van binnen best wel heel erg ruim. Het bestond beneden, na de ingang, een grote vestibule. Als je daar binnenkwam, dan stond er ook een heel mooi Mariabeeld. Aan de rechterkant was een kleine ontvangstkamer. En het grootste gedeelte lag aan de linkerkant, een grote ontvangstruim met daarachter een vestibule, de keuken en natuurlijk de voorraadkamer. En waar bevond zich dan de kapel? De kapel bevindt zich op de eerste etage achter dat gebrandschilderde raam. En op de eerste etage bevond zich ook de vreubelschool. Daar was ook vanuit de vestibule was er een trap naar boven. En er was ook nog een trap naar boven, maar die zat achter een gesloten deur. En die leidde naar een logeerkamer en een aparte werkkamer nog. Bovendien lagen op de eerste verdieping, naast de kapel, ook de 4 cellen van de zusters. Overigens, de zogenaamde handwerkschool, handwerkklas, lag ook op de eerste verdieping. En achterom om het gebouw bevond zich het Groene Kruis. Wanneer zijn de zusters vertrokken uit het klooster? De zusters zijn vertrokken in 1959, nadat ze 25 jaar hier in het klooster hadden gezeten. Het klooster werd toen overgenomen door een medewerker, een hoofdverpleegkundige, meneer Van Waaienberg, van het psychiatrisch centrum Sint-Servatius. En die maakte er een pension voor psychiatrische patiënten. En is zo de naam het Oeldershof ontstaan? De naam het Oeldershof is bedacht door die hoofdverpleger van Waaienburg. En zo werd ook het geheim van Oerlo ontrafeld. Volgende maand gaan we op zoek naar het geheim van Vredepeel. Hopelijk kijkt u dan weer naar de geheimen van.